Welcome back. So we are about to check out Mr. Luda G featuring Wally G. We got the G's in this. So as games was about to mine now out to check. So let's get into it. Nope. Okay. Only dope records. Kijk je, zou zij staan samen met mij, baby. Wanneer niet einde van die dag lijkt het voor mij dat zij speelt met games. Ja, koos ik. Zoals ons nou eerst de studio kwam, moet ze weten, nee, die ene is een van die type of tracks. Verstaan ze zo. Laat ik nog altijd disturben. Laat ons aangaan met die ding. Want ik zal die opening al klaar van die track. Het lijkt, so die zal een van die bangers is wat ons every now and then, niet eens every now and then zal horen die pad. Hij zal gehoord worden. Als ik hem zo moet zeggen. Van dit zieke maakt dat zij zien van mij. Koos ik als op je wave, ik wil me iemand anders grijpen. Maar van mij lijkt het dat zij speelt met games. Look, ik zeg van mij gauw Jan, dan gaat zij nog lief van mij. Maar zo zat aan van mij, voel het lijkt aan zij speelt guys. Voor mij is hij dag lief van mij, bij ons speel van je met games. Ja. Hij fucking hoek alleen al. Is al klaar. Yes. Speelt zij nog games. Los die games voor spelerij, man. Yes, ik zijn zomaar naar Afrikaans toe. But the thing is this is the type of music I like to gravitate towards. Ik ren die as oos, niet eens as oos, but laat ons meer as sulke type of man numbers uitsit, man. Druk meer numbers van die, druk die goed is op die charts, man. Yes. Los die ander goede af, man. Los die dinge, but laat ons teruggaan. Look, ik zeg van mij gauw Jan, dan gaat zij nog liever. Zij nog lief van mij, maar zo zat aan van mij, voel het lijkt aan zij speelt guys. Voor mij is hij dag lief van mij, bij ons speel van je met games. Ja, look, ik zeg van mij gauw Jan, dan gaat zij nog lief van mij, maar zo zat aan van mij, voel het lijkt aan zij speelt guys. Voor mij is hij dag lief van mij, bij ons speel van je met games. Ik moet zeggen, die man is geslat, man. Die man is geslat voor die music video. Die visuals lijken ook lekker 10 en hij met samen met die vocals en die vibe van die song. Ik moet het zeggen. Nee, jullie doen het. Ja, ik was nog nooit in voor relationships of business. Zij zegt zij wel bij mij is, nou wijs me. En zeg me wat is die prijs van your love, baby girl. Ik weet zo dat ik pay voor het. Young nigga uit de ghetto, ik denk maak een way voor het. Is street life, wat zij al ooit verliefd al op het dak. En ik zal nooit voor jou liggen, baby, vat aan mijn woord. Zij denk ik blij uit als jij dat zij van mij wegstoot. Want ik beloof jou, niemand gaat ons kijken, jij story door. En laat aan, als ik zo heel en opkijk naar die sterren. Met je hand om je nek, met aan de hand boven op een spanningberel. Zij van mij weet in het pieter als ik een ban in die perel. Ik is je beste en mijn fucking plekken. Ik zeg van mij gauw Jan, dan gaat zij nog lief van mij. Maar zo zat aan van mij, voel het lijkt aan zij speelt guys. Voor mij is hij dag lief van mij, bij ons speel van je met games. Hij was het tijd was though. Mr. Luda G, hij was dope. Laat ik gewoon weer terug gaan, man. Of business, zij zegt zij wel bij mij is, nou wijs me. En zeg me wat is die prijs van your love, baby girl. Ik weet zo dat ik pay voor het. Young nigga uit de ghetto, ik denk maak een way voor het. Is street life, wat zij al ooit verliefd al op het dak. En ik zal nooit voor jou liggen, baby, vat aan mijn woord. Zij denk ik blij uit als jij dat zij van mij wegstoot. Want ik beloof jou, niemand gaat ons kijken, jij story door. En laat aan, als ik zo heel en opkijk naar die sterren. Met je hand om je nek, met Yes, praat mee, bro. Praat, man. een handboe op een spanningberel. Zij van mij weet in het pieter als ik een ban in die perel. Ik is je beste en mijn fucking plekken. Ik zeg van mij gauw Jan, dan gaat zij nog lief van mij. Maar zo zat aan van mij, voel het lijkt aan zij speelt guys. Voor mij is hij dag lief van mij, bij ons speel van je met games. Look, ik zeg van mij gauw Jan, dan gaat zij nog lief van mij. Maar zo zat aan van mij, voel het lijkt aan zij speelt guys. Voor mij is hij dag lief van mij, bij ons speel van je met games. Ja, die ding wat ik wil vragen is dat zij lief van mij. In elke dag die ik een boodschap met zij bloed ik mij. In dikke woord aan fucking stories dat zij play van mij. Guys,
die blue tick stories, my bro. Yes. Los hy dinge, man. Los hy blue tickery, my bro. Nou sit nog met die, los net die dinge, guys, man. Reply, as jy nie kan reply nie. Sê dan, babes, ek is goed besig of 'n ding soos die. Ons sal later weer praat. But nou, sy's online. Die ou wag. Die ou, is weet mos maar na, die priorities en wat, man. But sy's online, wat sy reply dan nou niks sê. But sy het al die messages 5 minute gelede gelees al. Nou gaan nou gemaak. Sy gaat dit moet hoor later aan. Sy sal dit moet hoor. But avoid hy dinge, man, laat ons terug gaan. Die naam, Jesus. As ek so heel en opkyk na die ster, my een hand om jou nek, my ander hand bo op 'n spinningmiddel. Sê van my wie doen ek Pieter as ek 'n binne in die perel. Ek is die beste in my fucking plek. Sê van my gou een ding, dat sy nog lief van my. Maar soos dit aan van my voel, het lyk aan sy speel games. Sê my is hy reg lief van my, by ons speel sy net games. Jou kykie sê van my gou een ding, dat sy nog lief van my. Maar soos dit aan van my voel, het lyk aan sy speel games. Sê my is hy reg lief van my, by ons speel sy net games. Ja, die ding wat ek wil vra is dat sy lief van my. En elke dag die ek 'n boodskap met sy bloedtik my. En ek hoor aan fucking stories dat sy play vir my. So baby girl, sy moet net soos maak as dat ek of hy. Hou net vas om my. Ek het nog blikkie in my hart soos ek. En ek hoor aan fucking stories dat sy play vir my. So baby girl, sy moet net soos maak as dat ek of hy. Hy, Jesus. Ek bly syns Afrikaans toe, dat hy teruggaan. That's it situation. That love triangle shit, guys. You guys got to stop with that. If you guys know, hey, I'm gonna be with this one over here. Focus on that one. If you don't want to be in a relationship, guys, don't be in a relationship. Period. Don't get into any relationships if you know you're not right to be in a relationship. You understand? Because now you're not playing that person, you're playing yourself. So, rather focus or just leave the relationship alone. Focus on yourself. And if you're gonna be with the person, cut out the other shit and focus on the person that you want to be with. Taisi ding. But laat Mr. Walid sê aangaan die saman. Laat Mr. Walid sê. Net vas om my. Ek het nog blikkie in my hart soos ek hier kop bly. Ek was ook van die patta, baby, maar tot zijn ek wees. En ek sê dankie van my liewe, gee die lot op prijs. She speaks above, ek baby, calling niet the one my frame. Kom ek kan sy ons pak ons kleren en ons run away. Sy as die een van my en ek kan van net by jou play. As Walid sê van die klap, maar sy was 6 van my gou een ding, dat sy nog lief van my. Maar soos dit aan van my voel, het lyk aan sy speel guys. Sê my is hy reg lief van my, by ons speel sy net game. Speel jy ook gitaar, Mr. Luda? Speel sy op gitaar, of wat speel sy net met hy gitaar, meneer? Speel sy gitaar, meneer? Hy sal fucking dope is, bra. As hy die reg speel, meneer. Jou kykie sê van my gou een ding, dat sy nog lief van my. Maar soos dit aan van my voel, het lyk aan sy speel guys. Sê my is hy reg lief van my, by ons speel sy net games. Mr. Walid T featuring Luda T. Soos ek gesê het, we got the T's in the building with games. Triple T. Right, but this certified banger. Hands down, ek moet dit vir julle gee. Julle het hier gekom op die track. Wat kan ek sê? Wat anders is daar om te sê? Is 'n banger. As julle disagree, fight saam met my in die comments in. But it's a vibe. Die is definitely a vibe. Laat my weet in die comments. Drop a like. Check die original video uit in die description van die video. Los is 'n comment in die comment section. En soos altyd sal ek vir julle daar nog 'n video los wat ek dink julle moet uitcheck. So nou, ek is uit. Sien julle op die next one. Safe.